En dit betekent bijvoorbeeld. Een stuk beschermen en geweldlozen. Ik zeg. Onafhankelijke denkers, eenlingen die tegen de stroom van de tijd durven in te roeien, alle bestuurlijke en maatschappelijke steun. Oh. Zodat ik klaar ben, zodat ik... Emma! Bij aan principes. Zoals mijn collega, bijvoorbeeld. Verdiende winnaar, mag ik het wel zeggen. Nee, ze kunt het nieuws. En dan noem ik ook Erik van den Burg, die in de afgelopen maanden een bijna bovenmenselijke democratische hartstocht heeft laten zien. Hiermee wil ik maar gezegd hebben dat onlangs was ik een. Opbouwde voor de open samenleving. Talloze, vaak jonge ondernemers die met nieuwe ideeën, nieuwe technieken voor toekomst proberen en vrijwillig inzetten tegen armoede en voor bestaanszekerheid. Al die